Het volgende gedicht is mij ingevallen. Dat is nog een jaar of 20, 21 was. Woon ik nog in Brussel. Kroop op het fietsje met vrienden. Ging een stap in Brussel. Dan gaan de cafés om een uur of twee dicht. De discotheek op de twee uur laat. En dus dienstig volgen tegen 16:45. Zit je zelf alleen op de fiets. Terugfietsen van Brussel naar Wees in de Meent. Gewaarwording. Staan we in de Meent. Zien het duister dat verglijdt van grauw naar groen en grauwblauw. Hemel en aarde, gescheiden door een zwarte stekelige band. De bosrand. Kijk om je heen, rijk om je heen, met je ogen. Voel met je neus en je oorschelpen de wind die je streelt langs je wang, je rug, de zachtjes als de hand van de winnares. En vlug, oh veel te vlug, zich terugtrekt, zachtjes strijkend, je nekharen meetrekt. Zo waait hij niet. Langzaam maar zeker, dwars door je heen. Je kijkt op, naar boven, de wolken breken open. Je kijkt om je heen, en voelt je alleen. Ver in de verte, lekker een geitje, zo wordt ons geen.